Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Sietske de Boer praten over de situatie in Oekraïne. Want zij zit in Kiev, de hoofdstad van Oekraïne. En ja, er is dan niemand anders die daar beter over kan spreken dan iemand die daar daadwerkelijk is. En ze is daar nu eenmaal. Sietske, welkom. Ja, hoi Tom. Hey, leuk dat we elkaar weer spreken. Het is al even geleden. Ik durf je niet zo te benaderen. Zo, ja, je bent hartstikke druk en dan dat is zonde, maar we moeten elkaar eigenlijk vaker spreken. Hey, en we hebben deze week twee klappers gezien die Oekraïne uitgedeeld heeft aan Rusland. Hoe is de sfeer in Kiev op dit moment? Nou, die konden we wel even gebruiken, zeg maar. De sfeer is dubbel. Men vecht gewoon door. En tegelijkertijd is de internationale politiek wel zo complex dat men gewoon echt niet weet hoe dit af gaat lopen. En wij konden dat wel even gebruiken. De situatie is hier heel dubbel. Men vecht door. Aan de andere kant is het onzeker. Steeds gesprekken wel. Een bestand, niet een bestand. Nou, dan merk je dat het ook effect heeft op de soldaten. Want als het zo dichtbij komt, ja, haalt dat de motivatie om door te vechten ook wel wat weg. Zo van, ja, men wil niet op de op de finishlijn nog een keer sneuvelen. Dus ja, wie gaat naar de posities toe? Dus dat heeft meer effect dan dat je denkt. Ja, dus de situatie is dubbel. De Oekraïners op zich doen het best goed. Er zijn wel een paar dingen waar ze heel erg last van hebben. En het zijn vooral nou ja, nog steeds die glijbommen waar we het eerder ook al over hadden. Maar het zijn ook de optical fiber drones, wat echt een ravage aanrichten in de frontlinie. En die nu ook al behoorlijk ver kunnen vliegen. Dus laatst nou ja, werden ze bijvoorbeeld ineens in Kharkiv al gezien. Nou, dat ligt toch behoorlijk van de frontlinie af. En dan kwamen zomaar drones van de Russen binnen. Dus dat maakt het voor iedereen wel ja, een beetje onzeker. Ja, wat mij opvalt dan, is dat ze die gesprekken over vrede echt serieus nemen. Want ja, van mij uit gezien zie je gewoon dat Rusland dat totaal niet serieus neemt. Dus ja, dan heb ik zoiets van, ja, daar heb ik ook geen enkele hoop dat daar iets uitkomt. Maar dat is dus blijkbaar in Oekraïne anders. En ze kunnen niet anders, want op het moment dat ze niet serieus nemen, dan worden ze afgestraft door Trump, die dan zegt, ja, de Oekraïners maken er een potje van. Kijk, dat zegt hij niet tegen de Russen. De Russen mogen alles doen. En daar heeft hij alle geduld mee. Maar zodra de Oekraïners een opstelling hebben dat ze het niet serieus nemen, dan worden ze direct afgestraft. En ze hebben toch de Amerikanen ook al leveren ze nu. Ze leveren nog wel uit het oude pakket wat wapens, maar ze hebben gewoon een behoorlijke invloed ook ja, met de sancties en met niet leveren van inlichtingen. Maar ook bijvoorbeeld met Starlink. Ze hebben behoorlijk wat vingers in de pap nog. Zelfs als ze eigenlijk in geld niks meer leveren, dan nog kunnen ze ja, de VS niet tegen zich hebben, zeg maar. Dus Nee, oké. ze moeten ze wel serieus nemen, ja. Ja, hey, en wat ik me dan ook afvraag, we hebben net gezien dat Oekraïne echt enorme klappen aan Rusland heeft gegeven. Ik bedoel, de strategische bommenwerpers uitschakelen voor toch een flink deel. En dan ook nog de best bewaakte brug ter wereld Mhm, aanvallen. Hij is niet kapot, maar wel aangevallen. mhm. Zijn ze niet bang voor vergelding? Ja, ook daar geldt van ja, wat moet je, hè? Ehm, wat moet je? Ik denk wel dat ze deze actie nu konden doen, juist omdat de VS zich minder betrokken voelt. Ik denk niet als Biden nog president was geweest dat ze deze aanval op de bommenwerkers hadden kunnen veroorloven. Want die was ja, meer betrokken en ook eerder zei hij van ja, dit kan niet en dat kan niet. Um, het zijn de bommenwerpers waarmee ze worden gebombardeerd. Dus dit heeft een behoorlijke impact. Hè? Dat als een derde van de vloot weg is, ja, dat zijn gewoon wel de bommenwerpers die elke avond opstijgen om de steden in Oekraïne te bombarderen. Dus het heeft direct impact. En ja, kijk, Rusland die dreigt altijd met vergeldingen. Tot nu toe valt het mee. Ja, ze bombarderen de steden, maar dat deden ze al. Dus ja, Ja. wat meer wil je?
Ja. Ja, dat is even het punt. En ik moet wel zeggen, met name die bommenwerpers raken, dat heeft natuurlijk een enorme positieve impact op wat er kan gebeuren. Want Mhm. Rusland heeft natuurlijk maar een beperkte Ja. mogelijkheid nu om echt wraak te nemen. Want waar wil je in escaleren? Ja, dan had je kunnen doen Mhm. met meer wapens, ja, raketten te sturen, maar die komen met inderdaad die bommenwerpers. Dus ja, dat maakt het een stuk moeilijker. Ja. Daarnaast natuurlijk, ja, we hebben nu die gesprekken waren eigenlijk van de week waren net te vroeg. Hè, want de impact van de bommenwerperaanval was nog niet echt. Ja, ze wisten dat die gedaan was, maar nog niet hoe succesvol het was. Daarnaast kwam ook nog eens een keer die brug. Als je nu gesprekken zou hebben, dan zou het voor die Russen wel een stuk moeilijker zijn om dezelfde opstelling te hebben als dat ze afgelopen week hadden in Istanbul. Want in feite zeggen die Russen nog steeds, ja, Oekraïne, geef je maar over, in feite. Mhm. Want ja, wij gaan het gewoon voor het zeggen hebben. En op het moment dat we een wapenstilstand hebben, dan zijn onze eisen, ontwapen je maar en kom maar in ons kamp. En dan ben je er Mhm. gewoon geweest. Dus in die zin, ja, die Russen die denken nog steeds dat ze kunnen winnen. Maar denken de Oekraïners dat ze nog kunnen winnen? Ja, in ieder geval denken ze dat ze niet kunnen verliezen. Er is geen andere optie. Ze kunnen alleen doorgaan, want ze weten wat het alternatief is. Juist omdat Rusland steeds, ze zeggen als het sinds 2022 hetzelfde. En ze weten wat er gebeurt met de krijgsgevangenen. En ze weten wat er gebeurt met de bezette gebieden. En ze weten dat alle kinderen worden afgenomen en naar zomerkampen worden gestuurd en nooit meer teruggekomen. Dus ze hebben geen andere optie dan doorvechten. Dat is gewoon het feit. En ze houden stand. Het blijft heel moeilijk voor Rusland om door de frontlinie te breken. Ze hebben ook veel geïnvesteerd nu in de lijnen achter de frontlinie, gelukkig. Dus dat is belangrijk. Ja, ze kunnen het gewoon Rusland zo pijnlijk maken dat het geen overwinning voor Rusland wordt. Ook al is het misschien ook geen overwinning voor Oekraïne. Dus Ja, ik dat heb is een natuurlijk. beetje de Ja. situatie. Ja, Ik heb al eerder gezegd, Oekraïne kan eigenlijk niet winnen. Hè, want Moskou gaat niet veroverd worden, dus ze kunnen niet winnen. nee. Het is geen wedstrijdje dat je gelijk kan spelen. Maar Oekraïne kan wel eventueel, als alles goed loopt, terugkrijgen. In ieder geval het grondgebied wat ze ooit in 1991 had. Maar dat doet ze niet door Rusland te verslaan. Dat doet ze omdat Rusland stopt met vechten en het opgeeft. Dat is de enige manier, naar mijn idee. Mhm. Want Oekraïne kan uiteindelijk Rusland militair gezien nooit compleet verslaan. Ik heb ook Nee. vandaag in mijn nieuwsbrief geschreven van hey, Rusland gaat niet verslagen worden op het slagveld, maar gaat verslagen worden in de directiekamers van de banken in Moskou. Mhm. Ja. En daarmee bedoel ik, het gaat financieel dan zo slecht dat daar de banken zeggen: wij laten dit land vallen, want we redden Mhm. het gewoon simpelweg niet meer. Ja, en Mhm. als de soldaten niet betaald worden, want dat is eigenlijk wat je dan zegt, dan stoppen ze uiteindelijk wel met vechten. Dat is altijd zo Mhm. geweest. En dat gaat ook hier gebeuren. Nou is het alleen zo van, ja, merk je dat? Maar uiteindelijk, hè, ja, ik denk dat de Russische samenleving op een gegeven moment echt wel zegt van, ja, nu is het voldoende. Dat duurt heel lang. Mhm. 1917 is het ook gebeurd. Toen, Mhm. toen zijn die communisten aan de macht gekomen. 1989 is het ook gebeurd. Dus ja, het is natuurlijk wel mogelijk. Ik hoor steeds van de trollen van, oh, Rusland is niet te verslaan. Jawel hoor, Rusland kan zichzelf ook verslaan. Dat is ook al meerdere keren Mhm. gebeurd. Hè? 1991 in feite ook. Dus ja, in Mhm. die zin zijn er nogal wat mogelijkheden geweest om Rusland te verslaan, maar het duurt even. Ik wil even toe, je zei het net al, naar die bezette gebieden. Wat weet je vanuit Kiev over hoe de situatie is in die bezette gebieden, wat ze weten vanuit ja, Oekraïne? Yes, daar weten we niet heel veel van hoe het daar is. Het is natuurlijk al. De bezette gebieden zijn vooral de gebieden die direct in het begin van de oorlog werden veroverd. Want de andere gebieden die sinds die tijd zijn veroverd, zijn de mensen echt wel geëvacueerd, weggehaald. Dus als je het echt over wat er daar overbleef, dat waren de mensen die Russisch gezind waren vaak, of hele oude mensen. Dus nou ja, dat is wat een andere situatie. De echte gebieden, Mariupol en zo, die Rusland in het begin van de oorlog heeft gepakt. Ja, wat je daar
Dat is 3 jaar geleden. En dan moet je je voorstellen dat daar toch een enorme propaganda aan de gang is inmiddels. Dat er heel veel mensen zijn opgepakt. Dat heel veel mensen zijn gedeporteerd. Dat er heel veel Russen daarheen zijn verhuisd. Want dat doen ze ook. Ze bouwen daar nieuwe gebouwen en dan zetten ze allemaal Russen in. Om maar die Oekraïense bevolking te verwateren, zeg maar. Dat het gebied steeds en steeds Russischer wordt. De kinderen die worden enorm gehersenspoeld op de scholen. Die gaan naar zomerkampen. Die worden van de ouders afgenomen. Die worden niet meer teruggebracht. Dus eigenlijk duurt die oorlog al te lang voor die gebieden om te zeggen van als we ze nu bevrijden, dan voelen die mensen zich ook bevrijd. Eigenlijk is het al zo ver gerussificeerd voor een heel groot gedeelte dat het heel lastig is om dat gebied weer terug te krijgen zoals het was. Ook al wordt het nu terugveroverd. Ja, ik kan me indenken. Kijk, degenen die er zijn gebleven, die wilden blijven. Aan de andere Mhm. kant, wat ik hoor, is dat het daar het leven niet zo best is. Nee. Daarbij, de mannen worden gewoon gedwongen om te vechten voor de Russen. Mhm. Die Ja, komen ook massaal om, want dat is het ja, kanonnenvoer wat er gebruikt wordt. ja. Dus op het moment dat er een mogelijkheid zou zijn om het terug te veroveren of terug te krijgen, welke van de twee het dan ook is, dan heb je natuurlijk wel de kans dat die mensen die daar wonen, die echt pro-Russisch waren, vertrekken. Dus het is nu al veel leger Ja, daar, dus die zijn dan ja. weg. En daarbij zijn er natuurlijk in West-Europa, maar ook in Oekraïne, heel veel mensen intern verplaatst die daar woonden. Dus Mhm. ja, dat die mensen die daar nu zitten, die eigenlijk pro-Oekraïens waren, maar nu gehersenspoeld worden. Ik denk dat je die weer terug kan hersenspoelen, als het ware. Dan is eventjes de vraag, hoeveel zijn het er nog? Want ik denk Mhm. dat de hoeveelheid meevalt. Het grootste probleem is in feite voor die hele ruimte, of het nou de Russen zijn of de Oekraïners die ruimte hebben, dat het zo leeg is geworden. Want de Russen Mhm. kunnen het alleen maar bevolken met Russen. Dat willen ze ook expres, hè? Dat is de Russificering van de samenleving. Maar dat zal Oekraïne ook moeten doen als ze terugkrijgen. Want in Mhm. feite zijn die gebieden gewist van mensen, zou je bijna Mhm. zeggen, van wie er woonde. En dat moet weer helemaal opnieuw worden opgebouwd. En wat ik dan hoor van Mariupol is dat er wel wat herbouw is, maar dat het uiteindelijk nog enorm tegenvalt hoeveel die Mhm. Russen nou daadwerkelijk hebben verherbouwd of opnieuw hebben opgebouwd. Mhm. Maar wat ze doen, doen ze alleen maar voor Russen, niet voor de Oekraïners. Klopt, Dus in klopt. die zin kan ik Ja, me indenken, ja. die Oekraïners toch best wel blij zouden zijn als ze weer wat vrijheid gaan krijgen. Ja, ik had gelezen, bijvoorbeeld, ze zijn nu met nieuwe opleidingskampen voor jongeren bezig, vanaf 16 jaar of zo, voor het leger, om ze klaar te stomen voor het leger. Een derde daarvan wordt bemand door jeugd uit de bezette gebieden van Oekraïne. Dus dat zijn wel de aantallen waar je het over hebt, dat er toch een enorme politiek achter zit om die bevolking zoveel mogelijk bij de Oekraïne weg te halen. En daar zijn de Russen gewoon heel goed in. Ik bedoel, dat zie je door heel Europa en zelfs in Amerika, hoe goed ze zijn in het indoctrineren en de propaganda. Het is veel meer dan dat men denkt. Ja, ja nee, ze zijn daar echt heel goed in. Ik bedoel, er is nu zelfs Ja, een volksdeel in Nederland die wat er uit de Moskou klopt. komt, klakkeloos Klopt. geloven. Terwijl je in Ja, feite de idioot. satellietbeelden Ja, links ziet en de ja, propaganda rechts. En ja, dan vervolgens zeggen ze nog, ja, ik zie het met mijn ogen, maar ik geloof het niet, want dit ja, komt uit Moskou en dan geloof ik. ja. Ja, ik vraag me soms wel eens af, hoe is het mogelijk? Maar er zitten toch kronkels Ja, in. klopt. Ook dat hele idee van ja, als je Russisch spreekt, dan ben je pro-Russisch. Ik kom zelf van een minderheid, dus ik weet dat tweetaligheid veel genuanceerder ligt dan dat. Maar nou ja, 60-70% van de soldaten die vechten voor Oekraïne zijn van huis uit Russisch-talig. Ja. Want het is hun gebied. En dat, nou ja, bij mensen die eentalig is dat soms wat moeilijk te begrijpen. Maar het is niet zo dat als je Russisch-talig bent, dat je dan pro-Russisch bent. Absoluut niet. Nee, nou, ik denk dat in Rusland, of in Oekraïne, zo moet ik het zeggen, in Oekraïne, de, de gedachte van Moskou was dat inderdaad iedereen die Russisch spreekt, is Rus. Mhm. En door hun grote inval in 2022, niet eens de inval in de Krim, maar die grote inval in 2022, toen pas beseften heel veel Oekraïners van, oh, ik moet een keuze maken. Mhm. Ik
spreekt nog steeds Russisch, ondanks dat we al 8 jaar in de oorlog zitten. En nu Ja. komen ze voor de rest van Oekraïne. En heel veel mensen die toen nog Russisch spraken, hebben echt bewust gezegd in Oekraïne: oké, en nu stop ik daarmee. Of wil ik ook Oekraïens leren vanwege het feit dat Rusland nu te ver is gegaan. En ik denk dat 2022 de keuze heel duidelijk was voor Oekraïners, waar ze ook woonden. Van oké, nu moet ik kiezen wat ik wil. Wil ik Oekraïne of wil ik Rusland? Ja, maar ze spreken Russisch. De meeste soldaten, ik ben steeds aan de frontlinie, ik Hmm, ken het verschil een beetje tussen Russisch en Oekraïens. De meeste soldaten blijven, voor ja, toch? Oekraïne spreken Russisch. Oké, ja, Ze komen ook uit die gebieden en het is hun eerste taal. Dus ja, er zitten nou ja, Oekraïense woorden in, maar ze spreken voor het grootste gedeelte Russisch. ja. Nou, het voordeel is natuurlijk dat je de Ja, vijand dan kan verstaan. precies. Andersom begrijpen de Oekraïners, de Russen de Oekraïners niet, hè? Dus als ze Oekraïens spreken. Dus Mhm. dat is dan wel een voordeel. Maar goed, uiteindelijk als je die Russen wil laten overgeven, dan moet je ze in het Russisch aangeven dat ze zich moeten overgeven. En zie de video's daarvan, dat is echt wel heel lastig om dat ze te laten doen. Want die Russen zijn uiteindelijk vrij fanatiek. Ze durven zich amper over te geven. Dat is toch de indoctrinatie vanuit het Russische leger, die er goed in zit bij die soldaten. Terwijl juist in Oekraïne zeggen ze van ja, vecht je niet dood, geef je desnoods over. Maar ja, dan word je doodgeschoten door die Russen. Dus dat is dan weer zo'n vervelende zaak. Mhm. Hey, wat is van jou uit? Want jij werkt natuurlijk voor een organisatie die hulp verstrekt. Wat zijn nou de dingen die wij vanuit Nederland en België kunnen doen om Oekraïne, om via jou te steunen? Er is op dit moment wel weer een behoorlijke behoefte aan Mavic drones. Dat komt omdat die Mavic 3 drones, omdat die productielijn is gestopt. Dus je ziet nu best wel even een wedstrijdje tussen de Russen en de Oekraïners om op te kopen wat er nog is. Dus alles wat wij zeg maar in het Westen op kunnen kopen om aan Oekraïne te schenken. Daar hebben ze op dit moment, nou, ik denk dat het een 1, 2 maanden duurt, dat ze er echt wel even een tactisch voordeel mee hebben als je meer Mavics hebt. Dat is echt zo'n momentje dat je even ja, door hele stomme commerciële dingen als het stoppen van een productielijn. Kijk, er is een nieuwe Mavic gekomen, maar daar is nog niet de firmware van geschikt gemaakt om die goed te kunnen inzetten. Dus je moet de oude nog hebben. Dus ja, dat is. Dus donaties gaan voor een heel groot gedeelte naar Mavic 3 drones. Verder zijn we ook met andere organisaties zoals Heaven Shields, de Lil Kiev en ook Eyes on Ukraine zijn we bezig met het aanleveren van netten. Hm. Oude bloembollennetten en visnetten die zijn belangrijk om te beschermen tegen optical fiber drones. En ik ben zelf met Jury, dat gaat buiten de organisatie om, daar mag onze organisatie zich niet mee bemoeien. Maar we hebben een paar externe donoren die helpen met het betalen van de shotguns. Dat zijn eigenlijk jachtgeweren die worden gebruikt om ook weer drones uit de lucht te schieten. Nou, dat is allemaal lastig, want het is allemaal wapenwetgeving, maar daar hebben we een procedure voor opgezet, die is helemaal legaal. Dus we hebben al 900 van die shotguns geleverd. En dan horen we echt hele goede reacties horen we daar ook op. Nou, ik zag een paar dagen, ik was vorige week nog weer in Kramatorsk. Was er een man, Kometsumi, ze vecht nu in Kramatorsk. En die was de dag van tevoren en heeft hij met een van die shotguns een drone uit de lucht geschoten. Dus hij bezocht hem te ontwijken met zijn auto, maar hij kreeg een klapband. Zijn auto kon niet verder. Is hij uitgestapt, nou, een geweer gepakt, of shotgun gepakt. Het is een hagelgeweer. En met één schot, een paar meer schoten. 6 schoten. Je verbinding wordt helaas te slecht. Uit de Het lucht verhaal is duidelijk, maar je verbinding is geschoten. weggevallen. Ja, dat is het nadeel met Oekraïne. De verbindingen zijn natuurlijk soms slecht. Er is daar een oorlog gaande. Af en toe valt stroom weg, af en toe valt internet weg. Dat is wat we hebben. Als je dus communicatie met een Kiev of een andere stad in Oekraïne hebt, helaas is dat niet anders. In de beschrijving van deze video vind je de nodige
links naar onder andere de hulporganisaties waar Sietske voor werkt. Dus ga daar kijken om te kijken wat je kan doen om haar te helpen. Sietske, je bent er weer, maar je verbinding viel helemaal weg. Af en toe hadden we nog een woordje, Ja, maar het verhaal was in ieder geval wel duidelijk genoeg. Daarna ging je verder en daar hebben we niks van meegekregen. Dan wil ik je hartelijk danken voor in ieder geval dit gesprek weer. En dan spreek ik je graag binnenkort nog een keer. Ik weet niet of prima. je... Ja, Doe het oké. zo. Akkoord. Volgende keer Hey, over een betere verbinding. Ja, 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 het is niet anders. Het is een oké. oorlogsgebied, zullen we maar zeggen. Hey, bedankt. Houdoe.